In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat volgens de rechter het project Sakito mag doorgaan. Tenminste, dat is een conclusie die getrokken kan worden na een behandeling gisteren in de rechtbank van een beroep dat is aangetekend door de organisaties Pro Monumento en Amigo di Terra. Ze hadden beroep aangetekend tegen de door minister Charles Cooper verleende maritieme beheervergunning en die wilden ze als niet ontvankelijk verklaren. Maar dat beroep is te laat ingediend en de rechter heeft dus gezegd dat daarmee de zaak niet behandeld kan worden. De vergunning is verleend aan het bedrijf Royal Holding Company 2 voor activiteiten in Sakito. Buurtbewoners zijn een online petitie begonnen tegen de bouwwerkzaamheden en ook tegen het gebrek aan informatie hierover. Hoewel het beroep te laat was ingediend, heeft de rechter toch gekeken naar de bezwaren die Pro Monumento en Amigo di Terra hadden. En daaruit kwam naar voren dat volgens de rechter er weinig kans is dat als ze in hoger beroep gaan er een andere uitspraak in komt. Volgens de rechter zijn de bezwaren die ze hebben voorgelegd niet voldoende reden om de vergunning weer in te trekken. Aqualectra heeft veel werk in Sint-Michiel. Zoals u weet wordt er regelmatig gecontroleerd in wijken waarbij Aqualectra vermoedt dat er sprake is van illegaal aftappen van stroom. Gisteren hebben ze dat gedaan in de Caia Bayete in Sint-Michiel. En het team van Aqualectra werd erbij bijgestaan door de politie en het OM. En het trof heel veel vreemde constructies aan. Illegaal aftappen. Het wordt allemaal bekeken wie daarvoor verantwoordelijk is. Maar Aqualectra laat wel weten dat de boetes hiervoor kunnen oplopen tot 20.000 gulden. Dan, Consumentenbond trekt aan de bel. De Fundación para Consumidor, de Consumentenbond, heeft een brief gestuurd naar Flow, het telecommunicatiebedrijf, over hun omgang met klanten. De bond noemt het gedrag van het bedrijf onacceptabel, omdat er voortdurend klachten binnenkomen over onder meer de dienstverlening, telefonische hulpdiensten, maar ook de kwaliteit van installaties en vertragingen bij reparaties en slechte internet- en televisieverbindingen. En volgens de Consumentenbond is het dan onbegrijpelijk dat Flow wel de tarieven verhoogt. De bond vindt dat Flow in eerste instantie antwoord moet geven op de vele vragen van de klanten over de klantenservice en hoe ze dat willen verbeteren in plaats van zomaar de tarieven te verhogen. Groente en fruit fors duurder. Dat blijkt uit een tabel die naar buiten is gebracht door CBS, Centraal Bureau voor de Statistiek. Die heeft gekeken naar de ontwikkeling van de prijs van groente en fruit. Nou, schrikt u niet. Aardappelen, groente en fruit zijn tussen 2019 en 2023 bijna 75% duurder geworden. Dat is een enorme stijging, heeft voor een deel te maken met de inflatie, maar ook met de hogere kosten voor de invoer van dergelijke producten. En het is vooral voor de consument een hard gelach, want hetzelfde geld had je in 2019 veel meer groente en fruit dan in 2024. Dan ongeluk op de Cerulora-weg. Een chauffeur is de macht over het stuur verloren gisteren op de Cerulora-weg. Daarbij is hij over de kop geslagen, heeft een verkeersbord geramd en is ook gewond geraakt. Hoe het ongeluk heeft kunnen ontstaan, dus waarom de chauffeur de macht over het stuur verloor, dat is nog niet duidelijk. Dan gaan we naar de veroordeling van een Dominicaan tot 7 jaar. De rechter heeft gisteren Felix B., in de Dominicaanse Republiek geboren man, veroordeeld tot 7 jaar gevangenisstraf voor wapenbezit en een gewapende overval met geweld. Daarbij is zijn Chardino B., die heeft een veroordeling gehad van 24 maanden, waarvan 8 maanden voorwaardelijk. Hij is 21. En Tiberi K., geboren in Nederland, is 25, heeft 36 maanden gekregen, waarvan 6 voorwaardelijk. De laatste 2 zijn aangehouden met semi-automatische wapens en veel kogels. Bij de behandeling van de zaak was het opmerkelijk dat ook een 13-jarige jongen is aangehouden. En volgens verklaringen heeft de jongen gezegd dat hij door Felix B. na dienstarrestatie 2000 gulden zou aangeboden hebben gekregen om de wapens van de criminelen veilig te stellen. Felix B. ontkent dat verhaal en zegt dat hij die jongen ook helemaal niet kent. Maar voor de rechter was er voldoende bewijs om hem te veroordelen tot 7 jaar.
Dan hond ingeslapen na doodbijten varken. Dat gebeurde op Bonaire 2 dagen geleden. Er zijn 2 honden losgebroken. Die zijn naar de tuin van de buren gegaan. En daar hebben ze een varken doodgebeten. Het incident gebeurde op de Caminha Yato Baco. En volgens de politie hebben daarna in overleg tussen de buren, dus zowel de hondenbezitters als de eigenaar van het varken, is er een beslissing genomen om een van de honden in te laten slapen. En volgens de buurman was het niet de eerste keer dat de honden losbraken en zijn varkens doodbeten. De politie roept op om mensen op hun honden te laten letten, want het is gevaarlijk als honden zomaar kunnen ontsnappen. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van deze eerste 7 nieuwsberichten. We hebben nu een break en zijn dan terug met meer nieuws bij u. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met de lokale film Roba Alma. Het is een korte film, maar het heeft in korte tijd ook veel positieve reacties gekregen. Tijdens het Curaçao International Film Festival is de lokale film in première gegaan. Die werd toen in 3 uitverkochte zalen vertoond. Tenminste, 3 zalen die helemaal vol zaten. Ook was er afgelopen weekend een speciale screening in Boca Sami. Daar is de film opgenomen en het speelt zich ook af in de buurt. Daar werd de film zo goed ontvangen dat er die avond 2 keer achter elkaar werd gedraaid. Op basis van de goede ontvangst draait de film vanaf 25 april in de Movies Curaçao. En dat is gisteren bekendgemaakt. De film is geregisseerd door Elisabeth Francisco en geproduceerd door Soline Pacial. En ga kijken, zou ik zeggen.
Dan gaan we naar een interview dat we hebben gehad met Michael Wanga Ding Miwesu. Dat is een muziekvoorstelling en waar ook heel veel aandacht is voor spiritualiteit. Het is begin mei te zien bij Landhuis Bloemhof. En Michael Wanga legt zelf uit wat precies het interessante is aan deze voorstelling. We praten met jou over de voorstelling Dem Miwesu. In het Engels In My Bones, in het Nederlands In Mijn Botten. Wat is het voor voorstelling? Het is een theatrale ervaring eigenlijk. Meer gebaseerd op waar we vandaan kwamen en waar we naartoe gaan. In Nederland heb ik het als solovoorstelling gemaakt. Meer gebaseerd van de religieuze oogpunt. En hier is het meer de culturele kindermuziek en dat soort standpunten. Dat we dan gaan groeien naar de kunst en de Afrikaanse roots en de Caribbean roots. Die we eigenlijk allemaal delen, maar bijna niet onderzoeken. Hoe reageren mensen op jouw voorstellingen? Best wel positief. Die ene die we in Nederland hebben gemaakt, hebben ze al heel leuk gevonden. En dat was al in een solo. Hier breiden we het uit met meerdere artiesten. Dus we gaan een team van ongeveer 10, 15 mensen meenemen, meevragen om mee te doen. We zijn nu begonnen met het maken. Dus we hebben een paar workshops gegeven. Zangworkshops, dansworkshops, percussieworkshops. En ja, tot nu toe is de reactie heel positief. Mensen zijn heel enthousiast om meer te zien en meer mee te kunnen maken. Ik vraag het ook omdat je combineert zang, dans, spiritualiteit. Het kan mensen heel erg raken dat ze zich voelen van ja, dit ben ik. Wordt er ook zo emotioneel gereageerd? Door bepaalde mensen zeker wel. Mensen, het is ook het gevoel dat wij willen overdragen. Dat het dieper gaat dan de surface. Daarom heet het ook Ding Miwesu, in mijn botten. Want dat is waar het gevoel, waar de diepgang gaat van je roots, je spiritualiteit. De kennis die we los hebben gelaten en terugvinden. En ja, natuurlijk kan je dat niet allemaal vertalen in een theaterstuk. Maar we doen dan een beetje onderzoek. En dat vertalen we dan naar een theatrale ervaring om mensen dat te kunnen meegeven. En als ze dan meer willen weten, kunnen ze altijd naar ons toe komen voor diepgang. Het is een ervaring, het is een belevenis. Mensen kunnen het meemaken op 2, 3 en 4 mei in Bloemhof. Als mensen een kaartje willen kopen, op de hoogte willen zijn van jullie ontwikkeling, waar kunnen ze jullie dan volgen? De kaartjes kunnen zelf gekocht worden op de website van Landhuis Bloemhof. Ook kunnen jullie ons volgen op cura.sound. Daar, of op mijn eigen Instagram profiel, Carpacci, K met een K en 2 I's. Daarop zijn de links voor alle tickets, etc. Dus daar kan je ook tickets kopen en vragen stellen, etc. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Ecuador roept werknemers op om thuis te blijven. En dat is een gevolg van de energiecrisis die het land teistert. Ecuador heeft gisteren alle publieke en private werknemers opgedragen om 2 dagen thuis te blijven. De lage waterstanden bij de waterkrachtcentrales hebben een grote stroomcrisis veroorzaakt. Volgens president Daniel Noboa is de opschorting van de werkdag noodzakelijk. En het is niet alleen voor woensdag, donderdag, maar ook voor vrijdag. En hij gaf aan dat ook het land kampt met stroomstoringen tot 6 uur. De regering heeft de situatie toegeschreven aan opzettelijke sabotage van hooggeplaatste functionarissen die de ernst van de crisis verborgen hielden. Volgens een regeringsverklaring was er bij een waterkrachtcentrale die stond bijna volledig leeg. En ook is er sprake van een historisch laag gemiddelde voor de elektrische centrales. Dat zorgt ervoor dat er sprake is van een energiecrisis in Ecuador. En de regering heeft een klacht ingediend bij het parket tegen 22 mensen die worden gezien als saboteurs die alle Ecuadoriaanse burgers wilden schaden. Het is opvallend omdat de crisis in Ecuador samenvalt met het buurland Colombia dat de export van elektriciteit naar het land stopzette omdat het zelf problemen heeft. De eigen waterkrachtcentrales bevinden zich in Colombia op kritieke niveaus. Crisis dus in een deel van Latijns-Amerika en we houden u ervan op de hoogte. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer met meer nieuws en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.